Goeiedag, we zijn gekomen bij wiskunde eindexamen 2007, MULO A, som 16. Gegeven de functie f met als functievoorschrift x gaat naar min 2 en dan vragen ze f6 min f1 is hoeveel? Wel, we hadden dus aangegeven, zodra je een functievoorschrift ziet met x gaat naar min 2 of x gaat naar noem maar op, maakt niet uit wat, we schrijven dat altijd als y is. In dit geval is het y is dit getal, y is min 2. Als we y is min 2 uitzetten op een assenstelsel, betekent een x en een y-as. Je hebt hier je x-as en je hebt hier je y-as. En als we y is min 2 tekenen, dan is dit hier. Y is min 2 is evenwijdig aan de x-as. Let wel, y is min 2 is evenwijdig aan de x-as. Vandaar dat je hem hier tekent. En dan vragen ze naar f6 min f1 is hoeveel? Wel, als ze vragen naar f6, die 6 en die 1 die hier staan, dat zijn die x-waarden. Ja? En functievoorschrift is y is min 2. Dat zegt de grafiek ook, y is min 2. Dus er komt geen enkele x hierin voor, er komt alleen y voor, y is min 2. Klopt het of niet? Ja toch, alleen y is min 2 komt voor. Er is niet een plus x of een min x erbij. Y is min 2 is evenwijdig aan de x, als hadden we gezegd. Dus f6 min f1 is gewoon gelijk aan 0. Er is geen enkele x-waarde hier vrij. Dus het antwoord is C. Dankjewel.